Nah, kijk, ik kreeg al zo'n kook, man. Een kook in een pak chips. Ik heb van die chains voor jou. Dat is hij varkrijt. Dat is hij varkrijt. Hij hoop op zijn kop. Zit hij met koe in de brand. Wil je nog lang, heb je nog lang tijd. Heb je nog lang tijd samen. Maar hij komt. Kijk, hij hoop op zijn kop, man. Kijk, hij laat hem net zak. Ziet hij. Ja, de business is zo. Zie maar, kijk, die spieletjes. Span. Nou is het papa jongens, dat man. Kijk, je zei bos. Kijk, ik zie het, deze maak aan je boyka wie is niet. Is rustig, is rustig. Kijk, je ziet een op zijn tani, man. Ziet een op zijn tani. Ziet hij is alleen, hoe kom ik? Nog terug zitten. Kijk voor, man. Je dan, man. Hij is waarvoor ik je betaal. Hij is waarvoor ik je betaal. Ziet hij, ik lijk het waar, is rustig. Rustig. Waar, zie man. Kijk, dit zijn span op zijn dak. Zie van, man. Zo, ja, gaan. Lang kom maar naar mij. Waarom betaal ik jou aan? Die boza van mij. Jij, wat brom ze aso? Jij, wat brom ze aso? Jij, maak klaar, man. Ik stress klaar. Wat gooit ze echt zo? Ai, ik hoop toch eens weer iemand wat kon. Samira, ja, vriend! Wat dan nou zie? Janne man, zij weet dan man. Zij maakt mijn dag zo mijn helder. Zo stress ik heel dag. Mijn business, ik denk, zij heeft al gehoord van mijn business wat ik nou ga. Zien zij, zo ik is bezig met goede dingen, zien zij. Maar weet zij wat? Die mensen laten mij sukkel. Alle brangie, alle kantie, alle schouwers, alle naar mij toe komen, nee. En gauw om te komen leren om dat en zien zij, dan ging ik voor hulle. Die boza, kom je niet van die winkel af. Als je niks door een toesje. Kijk die vaak ouwens. Nee man, nu zo raar, man, zo maar. Die winkel het nooit, als ik goed te wil heen, dan heeft die winkel nooit van mij Nee, doen. die voel het man, als je nog Kom iets nou zegt. eens. Man, kijk, zij vaak raar gelopen. Hij jongen, net weggeraakt. Dus spat hij. Ja, boos. Oh, ze zei die hele tijd doen. Boos, ze koel eraan Ze met. zei die hele tijd Kijk, doen. jullie moeten nou van business praten, niet zo meer komen naar jou toe. Samira, jammer man. Maar die vaak, hij pietie. Hij laat sukkel mij man. Nee, jullie treffen het pitje kennen met Nee man, hij laat sukkel mij man. Hij komt mooi bij mij. Ai, nee, jullie zo meer komen zeggen, nu zo. Kijk, maar zo iets bezig gaat hier. Kijk, hulle kom. As hulle kom naar mij toe, nee, dan wil hulle klein kom, hulle wil goed Ik kom. hou niet van die raas. Ja man, Ik denk dat je het geloos hebt. Ja man, as hulle wat me laat, zij weet ek al die jaren dat diep stem. Als je mensen kom ik zeggen, ai, bij dankie. As 'n plesier van my kant ook af. Kijk hier, enige tijd ik is hier vir jou, praat saam, ek is 'n oor vir jou. Ek is hier vir jou. As jy hoor, Kool me vir jullie naar. as jy weet dan, altyd, al die pad, Ze jy gewoon weet niet de dan, YouTube gaat zeggen, boos. as jy spin om my blok, spin om my blok. Kijk, Ze sê, niet. Ja, het moet met pijp, met pijp. Boos. as jy Kijk, ik moet zo ervaren. Maar ondanks dat ik dus niet terugkom naar mijn oma toe zien, ik kan wel erin halen. Ik weet ook van je business dat goed doen en zo anders mensen niet. Ik kom aan de bureau gaan luisteren, zo mee. Moet niet zeggen nog wat dat naar jou toe komen ik wou nog komen met omdat ik lekker ziek man, zie je niet luisteren, maar ze is baie ziek, zie je. En ik kan niet weer, ik moet naar keuzes naar op Kimby, zo verstaan je. Blijf nou luisteren man, of ze niet meer zo lang kan doen en kan lenen, ik ga het voor ooit weer terug, joh, die telefoon is aan mijn komkie en dat is net te veel van mijn man. So, ek het 'n goeie hart, nee. Ek is gou het 'n goeie hart. mense te kan sien, om vir mense te leer sien. Maar veral vroumense laat my so sukkel sien. So as sy nie van my kan betaal nie, as dat sy van my moet gat afgee. Nee, Sy maar nog weet maar ek smaak jou lankal. Sy weet way back van matriek af. Sien sy weet sy. Nou had ik je So zien, ja, maar laat ek sukkel nie man. Hou op raas, nee. Moenie laat ek sukkel nie. Ik moet zo ervaren. Waarom ben je niet dan geraakt? Man, Lita was gewoon net oor my gejal, sien jy? Lita was Maar 'n die gold deed dat digger. jy elke dag Sy op- was 'n gold digger, sien jy? Jy het So nagemaak. that's why, ja, ek weet, daar was iets tussen ons. Ja, bedankt. Ek weet.
dan krijg ik mijn big boss kroon, zei. Die bal kan ik gewoon volgen, ja, kan. Wist Ja, zij? dat- Bij je, zei. Ik heb bereikt om mijn kop te blazen op die omdat zij. Wat is het met uit die praat? Pieter Junior, bekleed wie onder die pad is dromen. Wie? Pieter Junior en Drey. Ma, vuist nooit. Samira, kom maar door. Junior, waar is die varken? Wait, Drey, wat maakt zij, mijn broer? Wat maakt zij? Ja, wat heb ik nou gedaan? Samira! Moet niet gaan! Moet mij niet verlaten!